Met hun oranje jurkjes veroverden de Bavaria Babes deze zomer de wereld. Dat was dus de Dutch dress. Maar dit is... De Oeteldress. Voor carnaval. Met deze nieuwe marketingstunt wil de Brabantse brouwer na het WK in Zuid-Afrika ook het Oeteldonkse carnaval veroveren. En deze meisjes mochten de jurkjes vandaag al even showen. Is het niet veel te koud met dit weer? Als je in een kroeg staat, is het goed te doen. Op straat trokken de nieuwste Bavaria Babes vanmiddag al volop aandacht. Ja, leuk jurkje. Ziet er perfect uit, hè? Wat jou betreft mogen ze er allemaal zo bij lopen tijdens de carnaval. Ja, de spijkerbroek nog uit. Wat voor reacties krijg je er nou op? Nou, dit zo. Ja, de meeste draaien toch wel eventjes om te kijken van, oké, leuk jurkje. Vindt u het mooi, mevrouw? Ja, natuurlijk vind ik het hartstikke leuk. Ik vond al die Bavaria jurkjes leuk. Ik vond het wel leuk dat er zoveel ophef over gemaakt werd. Dat was extra reclame natuurlijk. En gaat u er ook zo eentje aantrekken straks tijdens de carnaval? Nou, ik denk dat het meer voor de jeugd is. Hè? Het is maar een beperkte oplage, dus zodoende is het voor de jeugd, denk ik. Voor de mooie meisjes. Maar hoe sexy de jurkjes ook zijn, niet iedereen in Oeteldonk is er blij mee. Het heeft eigenlijk weinig met Oeteldonk te maken, hè? Want wij vieren het feest al 129 jaar. En het is het feest van de omgekeerde wereld. Dus een stad Zetten-Gombos wordt het dorp Oeteldonk. En in een dorp draag je een kiel, zoals ik aan heb, met een boerensjaal en een das tegen de kou. En zo'n jurkje heeft er natuurlijk helemaal niks mee te maken. Maar daar hebben de meeste Oeteldonkers maling aan. Iedereen, hè? Ja. Het is geen kiel, maar het is een soort van Bavaria-dress. Alleen dan iets sexy. Dan iets leukere kleuren. Omdat het in de juiste carnavalskleur is. Past het een beetje bij de carnaval in Oeteldonk? Ik heb geen idee waar Oeteldonk ligt. En omdat dat voor veel mensen buiten Brabant geldt, is het nog maar de vraag of de Oeteldress even beroemd gaat worden als haar oranje voorganger.